Goedemorgen allemaal, welkom bij een nieuwe vlog. Vandaag zit ik in de auto met mijn privéchauffeur, Mark. Want die brengt mij naar alle prijswinnaars van het kerstzalligluren. Er was nog weer een knutselwedstrijd voor kinderen. En daar kon je een mooie kerstzal maken. En de mooiste kerstzallen gaan wij vandaag belonen met een prijsje. En nu hebben we er vier die we gaan bezoeken. En ik neem jullie vandaag mee. En als de mensen thuis zijn, dan overhandig we het cadeautje. En dan probeer ik even kort wat te filmen. En dan weten we ook welke vier hebben gewonnen. De foto's staan erbij. Dus kijk gerust mee. Goed, is hier iemand die een kerstzal heeft gemaakt? Ja, dat klopt. En die heeft gewonnen. Ja, mag ik diegene een filmpje van maken ondertussen? Hey, ja, goh, jij bent het. Ja. Of wie heeft het gemaakt? Jij hebt het gemaakt. Ik heb een cadeautje voor je. Of een cadeautje, eigenlijk is het een prijsje. Want jij hebt een kerstzal gemaakt, als het goed is. En die vonden we zo mooi dat die bij de beste vier is gekomen. Lekker! De beste vier. Goed, hé. Ik heb hem wel al uit elkaar gehaald. Ja, dat dacht ik. Maar we hebben de foto. Nou, ga jij even je cadeautje openmaken en veel plezier ermee. En leuk dat je hebt meegedaan. Ja. Doei. Ja, leuk dat je nog een keer de kerstzal gemaakt. En weet je nog wat voor een prijs hebt gewonnen? Ja. Ik heb de prijs. Je hebt de prijs. Of een prijs. Ja, gewoon één van de prijzen. Het is een boekje en er zit ook nog een spelletje in. Wauw, kijk eens aan. Even kijken hoor. Hij is een beetje uit elkaar gehaald. Ja, maar het idee is al maar heel dit, spectaculair. Er hing een ster boven. Ja? Wat zeg je dan? Dankjewel. Ja, alsjeblieft. Ja. Nou, leuk dat je mee hebt gedaan. Hey, maar ik heb gehoord dat een van jullie een kerststal heeft gemaakt. Wie heeft een kerststal gemaakt? Of samen? Jullie twee allebei? Nou, hij was... Nee. Jij niet. Nou, hij was zo mooi dat jullie zelfs een prijsje hebben gewonnen. Dat we hem echt een van de mooiste kerststallen vonden. Dus dit krijgen jullie. Dit is een boekje en er zit ook nog een spelletje in. Alsjeblieft. Wat hadden jullie voor kerststal gemaakt? Van brooddeeg. Oh, en is die ook al helemaal weg nu? Opgegeten? Nee. Oh, dat niet. Dat is wel zout. Ah, dat is helemaal niet lekker. Nee, maar ik zal de foto erbij zetten. Dan kan iedereen maar zien hoe mooi de kerststal is. Ja. De laatste. Blijf me nog niet. Vorig jaar ook al. In de post. Hallo. Ik heb dit keer niet Rainbow de Duif bij me. Maar je hebt wel een cadeautje. Of een cadeautje, eigenlijk een prijsje. Want je hebt een kerststal gemaakt. Alsjeblieft, het is voor jou. Ja, maar waar hebben we helemaal niet op? Niet eens. Niet eens opgegeven. Oh, maar dan hebben we toch ergens erbij zien komen. Een mooie foto van jouw kerststal. Ik was naar een echte Maria en Jozef geweest. Oh, ook nog. Maar je had er ook zelf eentje gemaakt. Ja. En daarom heb je deze gewonnen. Er zit een spelletje en een boekje bij.